Het is maandag 30 maart. Dit is de Sportcast. Mij on tafel Foppe de Haan. Foppe, Cambuur is nou eredivisionist. Ze hebben een stadion. Ze hebben een suikeroom. Ze hebben Europese ambities. Ze hebben zelfs internationals. Wanneer helpt Cambuur Heerenveen in? Nooit. Roelof? Kans achter in de komende 4 jaar net zo groot. Andor? Kans achter in de komende 10 jaar net zo groot. Nou Geert? Zo'n heel hier. We hebben er een heel zo te bepraten, jongens. In de naam een grootvolle oorlevering van de Sportcast. SC Heerenveen, maak het hem op. Voor de slotfase van het seizoen. En Cambuur is al promoveren, maar wil nou ook nog de kers op de taart. Ze willen kampioen worden. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Mij on tafel Geert van Thun, Andor Faber, Roels de Vries en nogmaals welkom. De enige trainer die het in de geschiedenis van SC Heerenveen ooit de Champions League ingegaan is, Foppe de Haan. Welkom Foppe. Ja, dank u wel. Ja, je hebt een niet correct verteld, jou nog advies gekregen van jouw vrouw. Dat is lekker. Dat is gemeen. Vertel je wat je gewoon... Ze zei, ja, er was net te volle zin, dus ik kan al te volle staan. Ja. Beetje politiek west. Ja. Maar dat denk je dan niet vertrouwen te vertellen. Ja, maar, Ja, off the record. Dit wie op de record. Dit viert we jongens. Maar ben jouw ex-service dat Cambuur waarom heet Geert? Ik vind het heel prima. Ja, die gunnen zitten, ik van harte. En Henk zeker. Nou ja, dat zou ik vertjenen, want ze spelen ik heel aardig. Hè? Ja, zeker. Ze spelen hartstikke leuk voetbal. Henk maakt trouwens een dag later, maakt hij in deze podcast bekend dat hij takomseizoen net meer de haattrainer is bij Cambuur. Dat had dus werkelijk een miljoenen publiek opleveren. Zelfs Roelof vond het een leuke uitzending, Oude Waasje. Toch? Waarom zelfs ik? Nou ja, gewoon, dat weet ik niet waarom ik dat zei. Maar in eerste instantie verraste dat mij. Maar als hij het dan uitleidt, dan snap ik het ook wel, Geert. Ik vind een hele goede beslissing. En waarom? Nou ja, omdat dat is wat hij uitleidt. Het kost hem een heleboel stress. En ik ben al bij Cambuur wat als vrijwilliger bezig. En dan maak ik met de perschef 10 minuten voor het einde dalen wij van heel hoog naar de randen van het veld. Dan steek ik dus 3 meter achter Henk. En dan is juist die stress bij hem. Doe is in die hele carrière nog nooit zo volle stress. Nee, ik ben echt een stresspik. Ik ben echt zo'n vreselijke stressappel. Maar het kost hem ongelooflijk soort stress en energie. Is wel iets wat de laatste weken echt heel wat opbouwt is, heb ik het idee. Ja. En waar show je dat dan hoor? Ja, aan zijn gezicht. Onder gezichtsuitdrukking, het mijleven van het reageren op situaties. Nou ja, de herstation maar de skietjochter Wiersma werd nogal pittig op reageerd, is toch Henk. Dat is al die opkropte stress. En dan als dat optelt bij, want dat is echt sport, je kan echt verliezen, hè. En dat dienen ze dus, zijn jonge asset. Ja, dan docht dat een hele prottermijn. En ik denk dat ik weet het hoe bij Foppe weer vroeger, maar volgens mij stond ik wel les van. Net sliepen kinderen naar je wedstrijd. Nee. Hele protte voetballers trouwens, echt les van. Ja. Maar hij had dat echt heel sterk. De Foppe kwam thuis en dan weer het leren. Nee. Maar ik slepte wel. Ja? Ja. We hebben een mooi voetbal aan het Westerhoofd, die leidt dan ik op bed. En dan gaan we om 12 uur een nachtste vrouw. En dan gaan we te hut rennen. En dan den Eikoeder was sliepen. Dat was even kwijt. Hè? Ja, Maar als trainer wezen, er komt is- natuurlijk echt nog bij dat zijn thuissituatie is verre van ideaal. Hè. Zijn vrouw die het een zwierenkuur ondergaat die. Dat is echt leert en leert zwier. Reageert ze net altijd lieke goed op. Ik heb ook het idee Geert, dat ze willen meer quality time. Hij wil meer quality time met het gezin. Ik maar zijn vrouw, met zijn pakenzezer. Hij zei toch hier in de podcast dat hij nog nooit één keer met zijn gezin op vakantie was weer. Ja. Dat is foute boel. Ja, dat is fout, ja. Dat is foute boel. Ja, wat vind je ervan als je dat jaren? Ja, dat dacht ik van, dan heeft hij net goed gepland. Ja, hij heeft natuurlijk altijd een nul wat minder, maar hier is altijd wel een goede winterstop. En wij gaan in de winterstop altijd, maar je al op vakantie altijd. In Ja. december amper, maar in de winter altijd. Het wie zelf zag volgens mij dat als je het beroep hier wat Fop en Henkje dat de band boeten de schoolvakantie Ja, de om vakantie koersregelen. krijgen. Ja, de koersregelen. Dat die de regeling. Ja. Dus ja, dat had hij wel. Maar nou ja, dus ik denk dat het gewoon een hele verstandige beslissing is. Hij is in 60 ondertussen. Hè? Alsjeblieft, zei is het. Is trainerwezen van een eredivisieclub misschien wel zwidder als pak een beetje 20 gilling?
Nou ja, de druk is sowieso weer ten hè. Het belang is altijd groot. Het is wel druk, want er ben ik te meisje mij. Ik hier Henk Heijsing en Gert Jan. Ja. En een fysiotherapeut en de dokter die er ik net altijd weer. Dus de jongen hartstikke prima. Maar nu was er vol meer mensen. Met die data erbij, maar ik naar Sjen. En dat neemt zeker van mij. Dus een stuur achter dat ding te pielen. Nou ja, dat kost gewoon een hoop energie. Dat is gewoon zo. Ja. Het houdt je wel altijd bezig. Het hield mij ik wel altijd bezig. Maar ik denk dat het wel oors worden is. Ik denk de druk van Boetnek vooral. Hè? Want je had ook weer social media. Social media volgens. Nee, wie er net, hè? Elke week bellen er een die vervelend weer, maar daar heel dik mee op. Ja. Jouw Boorman toevallig? Nee, net Boorman. Ik vind het hier stond Maar bedoel je aan de de krant in het Fries Bedoel Dagblad. je als journalisten of supporters? Nee, wie een supporter. En die bellen altijd, elke snijde morgen. Wat zei je? En dan zeurde er, behalve als films, dat zeurde net. Ik zei, ik moet maar zeker ophouden voor zeuren, maar goed, ik ben heel fatsoenlijk, hè. Dat ben ik sowieso. En die ben ik keurig antwoorden. Ja, op een gegeven moment stopt het. Maar het had wel een periode worden. Maar Johien ging geheim noemen of zo. Nee. Jostien gewoon in de telefoon Ik gaat, zie het volgens mij. telefoon. Ja. Bij F. de Haan. Ja. Ja. Ja, zo Maar ik weet wel zo, Robert heet hij, hè? Veldman had bijvoorbeeld alle social media er wel aanhellen voor die RFV-kamer is. Ik denk dat het eerlijk zijn heel Dat verstandig is heel verstandig. Ja. Die dat heb ik net. Had ik nog net, maar goed, dat is. Je had LinkedIn, toch? Ja, LinkedIn hack, ja, daar reageer ik wel eens op. Maar maar dat is een heel oor. Doelgroep, publiek. Daar ben ik dus op, omdat er soms ook wel hele interessante dingen op staan. Ja. Dan had ik zo'n groepje van fysiologen, zeg maar zeggen. En daar heb ik wel dingen nu die ik hartstikke interessant vind. Ja. Die stuur ik dan waarom. Ja. Maar goed, Henk de Jong houdt dus op als haartrainer. Het liep me trouwens, als je altijd in de voetballerij werken, liep het me dat best lastig om dat hier los te litten. En er ben natuurlijk nog voorbeelden van. Dick Advocaat, is 28. Adriaanse. Die had het loslitten. Adriaanse die had, nadat er stoppen is, had er nog een jaar bij jongens op Snijde Jong erbij zitten. Ja. En toen is het ermee stoppen. Ja. En echt helemaal. Ik ga hem eens bellen om mij te doen om in golftoernooi, zeg maar zeggen. Nee, Fab, dat doe ik niet meer. Ik ben uit beeld. Klaar. Ja, maar Johien heeft wel moeite mee, denk ik, om los te laten. Ja, dat is wel moeilijk. Ja. Maar dat is niet Jo kan ik wel weer om eens interim. Ja, dat is weer. Maar het is ook wel wat in de wereld. Hè. De mensen die al je kerst en zo. En dan ben ik gewoon, ik vrek aardige mensen bij. Dus dat wil ik net loslaten. Hè. Nee. Het is meer dan een baan, het is je identiteit, hè? Ja. En dat maakt het zo moeilijk om los te laten. Dat is ik zo. Ja. Ja. En dat zie je ook vreetje van een rol op een spoenscoach op het WK verpakken, een beetje Nieuw-Zeeland, Haiti, Panama. Nee, dat zou doen. Dat zou doen? Dat soort grappen. Panama, hoe het net te bellen. Nee, Panama hoe het net te bellen. Jamaica. Ja. Goed jongens, we binden rond daar. De stellingen. Ja. En fijn. je weet hoe het gaat. Zo kwart als mogelijk antwoordje. En dan kan de letter altijd op waarom komen. Zeker. En de allereerste is verkeerd. Tuurlijk. Bij Cambuur is Takomier de assistent-trainer belangrijker als de haartrainer. Nee. Nee. Andor, Michael Reiziger had zo'n in de eigen. Het wordt heegtier dat Bernd Klaverboer eerste doelman wordt van Jong Oranje. Maar we vreten wel eens, jongen, 100%. Ja. Ja. Foppe, dit Jereveen is het beste Jereveen van de laatste 26 jaar. Dat is wel heel lang. Ja, maar toen zit je hem in de Champions League. Nee, in het tijdje van Basten, die had toen ik daarna competitie helft volgens mij toen weer mensen zo goed vinden. Oké, dus nee. Goed zo. Roelof, wat Kees Smit, Sjenliedje in Noorwegen, dat hier Joris van Overheem ik nog wel kind. Nou, in dit geval 100%. Goed zo. Andor, Nai, Foppe de Lies Haan wel. en Gert-Jan Verbeek is Robin Veldman de beste trainer ooit bij Jereveen. Nou, een beetje kalm. Hij zoet willen kennen, maar nog net. Nee. Goed zo. Roelof, clubicoon Henk de Jong als assistent, dat is vreemd om problemen. Oh. Ja en nee. Nee, maar het keer een Ja, keuze snap ik. maken. Ja, nee, dat ga ik niet doen. Nee. Hoezo? Ga ik Nee. niet doen. Dat is, Dat is het format van dit programma. Ga ik niet doen. Ho, ho. Ga ik niet doen. Ja. Het is toch gewoon een kwestie Dat van is ja net of nee. Vreetje of wat nog? Nog ik herhaal hem nog Stel een je keer. vraag, stel de vraag. Ja, toch? Hè? Kun je Dus knippen. ik snap dat het lastig is, Ja, dat is Roelof. lastig, ja. Clubicoon Henk de Jong als assistent, dat is vreemd om problemen. Nou, lijkt dat wat positief wijzen? Nee. Nee. Goed zo. Geert, 11e minuut. Die het Ismaël Beoefmakkert van het nationale overtal van Marokko smiet Cambuur een ton Ik extra zal op. die vertellen, jongen. Er zit een kassa op een tafel bij Arte Graaf. Ping, ping, ping. Maar een ton per minuut, hè? Ja, hinter niks, jongen. Dat is 1600 euro per seconde. Ik zal je vertellen, als hij speelminuten krijgt in Amerika, dan wordt het ongelooflijk kassa voor Cambuur. Goed zo. Dus ze zullen hem sowieso net van het WK verkeepje.
Nee, dat denk ik net. Dat denk ik net. En dan de allerlaatste is van Foppe. Ik vind het voor het eerst zo'n jaren wel leuk om naar Heerenveen te gaan. Ja. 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 Wat maakt het zo aardig om naar Heerenveen te gaan? Ja, ik vind het beter voetballen. De sfeer is laatste volle beter dan het laatste hier al. Maar daarvoor vond ik het bij tijden wel heel vervelend. Hè? Als ik een keer op visite kwam en het dook alles. Gelukkig. Ja, nou ja, en dat maar dat is oer. Het is hartstikke prima. En ik vind dat de ontwikkeling van een hele hoop dingen gaat echt de goede kant uit. Nou ja, en Neem eens wat. Wat voor ontwikkeling? nou, het eerste, hè, de jeugdopleiding, daar had ze echt hele goede. Had heel lang, had ik me ook nog mee bemoeid, Perilien. Had ik er een hele soort hoofdopleiding geweest, overigens op vrijwillige basis, mag ik erbij zitten. Nou ja, en toen vond ik dat er een hele hoop dingen nog net goed waren. Nou, dat had ik rapportjes gedaan, had Bote Talsma van me gekregen en die had het mijn naam. Had er een hele hoop dingen van uw naam en daar ben ik een hele hoop dingen verhoren. En ik vind dat Ferry de Haan en Johan Hansma er ook een goede rol in spelen. Maar wat heb je dan opgeschreven, wat ze oppakt hè, en waarom het nou wel in dan? Of vaker trainen, intensiever trainen. Net alleen maar voetbal, maar ik een soort mentale begeleiding. Het wie altijd zo dat de trainer van onder een jongetje wie assistent bij onder de zandje en die van onder de zandje wie dan bij onder een jongetje. Dus dat mensen al doende mij kan leren te werken en die voetbalideeën. In je voetbalidee, meidje. En dus op die manier weer samenwerken. De fysieke training is aanmerkelijk beter geworden. Ja, als ik jongens van heb, dus die door en kracht en fysiek. Nou ja, dat is nou juist hoe volhoudt ze trainen. Is gewoon een kwestie van tijd of het breekt echt terug. Ja, maar als wij ons nou concentreren op het spul van het eerste. Ja, dat is sowieso verhoren. Ja, komt dat ook door de trainer? Ja. Tuurlijk, de trainer had hoe je te kwende verkeer altijd een grote invloed, want die bedenkt de trainingen. Dat is wel mee oren, dus die oren spelen er ook absoluut een rol in. En het huidige trainen is, ik volle meer richten op het individu, hè, en dat gebeurt ook meer. Dus ja, er zijn van jongens persoonlijke programma's. En dat is hartstikke goed. En het heeft in mijn idee heel lang vierste algemeen west. Nou, en dat juist weer waarom. Ja, dus als ik jou de stelling vraag hier van Robin Veldman, is Noy Foppe de Haan en Gert-Jan Verbeek de beste trainer ooit bij Heerenveen, dan hier jou misschien wel ja zijn. Nee. Oh. Nee, want Waar is dat Hij dan? zit er allemaal hier. Waar is dat dan? Nee, nou ja, ik vind dat het dus niet. Van Basten, dat zei ik al, Van Basten is net een echte trainer. Nee. Maar je hebt ook goed idee over voetbal. En dus als er een goede trainer bij hier is, dan hier het misschien best wel de goede kant uit. Ja, Doken Smit ziet je Vlindieke, die wie net zo heel erg charmeert. Ja, van dat kan ik me wel Marco voorstellen. van Basten. Ja. Waarom kun je dat voorstellen? Ja, Van Basten, ik wil moeilijker zijn verhaal vertellen. Hè. Dus ik ga hem wel eens helpen, maar hier hebben we dus gewoon in zijn romte wat er ziet en een soort tactische bespreking van hoe lijst het nou uit en hoe maken ze het nou simpel. Want dat is de grote kunst. Hè. Dus je praat over dingen die je graag veroordelen willen, maar dan moet je het redelijk simpel vertellen. Ja, dan moet je dus een soort methodisch op. Daar ga ik hem wel eens mee helpen. En toen zei Team Jimmy van Klompen, want die wie toen op een moment zijn assistent. Ja, Foppe, hij vertelt al het verhaal wat jij hebt verteld, maar ik niet dat we oors wordt. Ja, nou, dat wil je een beetje zien. Maar hier is wel aan het voetbal. Ja, maar goed, dat valt wel op hè, dat Robin Veldman het goed doet. Ja, absoluut. Sterker nog, er is ik wel een liedspietje wat sluimerende interesse al van Robin Veldman. Het wat buitenlandse clubs hebben melden bij de zaakwaarnemer van Robin Veldman. Dat is nog net concreet. En, Maar zijn contract rint nog gewoon terug. ja, zeker. Dus dat moet er ik wat 2 jaar af. nog. Nog 2 jaar nog. Ja, voor mij zit er net al een optie op. Geen idee. Weet ik net zeker. Dus hij bloot ik nog vooralsnog. Ja. Dan ben ik, is ik een Eredivisieclub die Pol staat. Maar dat is sowieso net concreet. Die Boetlandse clubs die wel wat concreter. Maar dat gaat hij nou net wel in elk geval, weet ik. Ja. Zoek nu verwijzen toch had hij nou al voor het zo. Ik bedoel, Heerenveen Ja. wie toch een liedse dream voor hem. Sjoerd Skiert is bij de Ja, club. jong, maar als je bij Club Brugge of zei ik neem maar wat. Hè, als je naar het club 2 keer zo volle vertien keer en een keer naar Club Brugge ging. Ja, hallo. Ja, Zeg ja. geen nee. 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 Dus ja, zo simplistiek. Foppe, de vorige keer dat Joje wien, toen wien je behoorlijk kritisch op Ringo Meerveld. Wat toch nou doet hij begoen om zijn indrukwekkende solo in NEC. Hij begon 10 meter achter de middenlijn, hè? Ja. Ja. Toen zei ik Sammy vrouw, want er zitten we erbij, we zitten altijd met die twaanheid, dus Jen. Ik zei niks.
En die praat wat, of die roept wat, of die vindt iets goed of net goed. Maar goed, dat mag er net uit. Ik zie al een paar keer zijn, dat begint er weer. De bal en rennen. Ja, dat gaat er weer. En toen zei dat gaat er weer, zei ik zo. Wel allemachtig, wat een mooie goal. Dat is goed al. Ja. Nou ja, dat weer een fantastische actie. Het Wat weer een fantastisch. voetballer, hè? Wat een voetballer. Voetbal is meer dan dat doen, hè? Maar dat weer wel fantastisch. Ja. Maar goed, de vorige keer zei jou van hij doet de min zonder bal. Ja, hij is, als je praat over de ontwikkeling van spelers, daar is er wel, ik vind hem nog net daar in top, ja, maar daar is er wel beter in worden. Hij werkt het harder, zijn rol op het middenveld is duidelijker, dus hij is net alleen meer wachtje op de bal, maar hij doet ik mij in verdedigen. Hij pakt nog heel weinig bal nou en die goal die zij maken, de tweede, speelt er echt een rol in. Als er toen druk op de bal zet hier, echt, hoeft er niet eens volle te doen, dan hier die bal nooit bij Sherry kwam en weer geen goal worden. Dus Cruijff die zei in zijn documentaire van, die zei nooit naar degene die aan de bal weer, maar zei altijd nee, wat ze die aan zonder bal. Ja. Nou, daar hebben die neiging, ik ben geen Cruijff, Nee. maar die neiging heb ik wel wat, ja. Ik zit altijd te zeggen, oké, wie rent, waar rent er, hoe, show je de ruimte, op wat moment, waar is de ruimte. Nou, daar moet je dan een hele hoop in leren, maar hij is wel beter aan het worden. Ja, voor een heel soort, van het grote publiek is Ringo Meerveld wel een van de favoriete spelers, denk ik. Waar is eigenlijk jouw favoriete speler van Heerenveen op dit moment? De favoriete? Oh, vind ik uw linkerstopper. En de keeper. Ik vind de keeper ook, die wordt steeds beter. En, Maas Willemsen bedoel je dan, hè? ja, Maasland. Nee, Maas Willemsen. Willemsen. Maas Willemsen. Ja. Ja. Die ontwikkelt zich heel goed. Ja. En dat is wel een van mijn. Want er begint stabiliteit. Hè? Ja, Ik vind dat die linksback, daar heb ik in het begin wel het probleem mee, want ik vond hem fies te wild. Sagaritis. Maar die is wel beter aan het worden. Hij kiest volle meer zijn momenten, net alleen maar verlengen. Nou ja, en aan de linkerkant gebeurt vaak wat. Nou ja, En je zei nou Klaverboer, maar dat is dan mooi dat er weer een Frieske keeper en Frieske speler bij Heerenveen. dat is geweldig. Ja. Dat is geweldig. Ja. De ontwikkeling inderdaad die te trom maken. Ja, ik vind dat er echt. Kijk, die potentie had er alles, want hij is lang, hij had gevoel met de bal. Het is net zo, de bal. Hij moet misschien liggen, maar dan wat zachter worden. Maar als de bal eerst in de hand komt, dan gaat er heel vaak weer voort. Dus dan, dat zegt bij hun eerste goal wie dat zo. Maar hij had geweldige mogelijkheden. En dan begint ik beter op te bouwen. Daar had ik wel heel veel moeite mee aan. Nou, dat wie nou zien uit in de NEC, wie dat de wedstrijd nou kan kwart en nou maar lang. Nou, en dus met die spits die we nou erin hebben, is dat ik makkelijker worden. Hè? Nou ja, Maar je bent Klaverboer in de basis bij Jong Oranje? ik ken die oude keeper net. Waar Nee. speelt hij in? Zwolle. Bij Zwolle. Tom de Graaf. hij is Oh, wel die goed. komt van Ajax. Ja, joh. Ga maar op de pensioen. Hij is wel goed. Oh ja, die komt van Ajax. Dus die had een Reiziger, hè? Komt ik van Ajax. Wat suggereer je dan, mooi? Ja, dat bedoel ik echt. Ja. Ja, dat is vaak zo. Toen ik bij Jong Oranje kwam, wie de oors. Want ik die gewoon heel wat jongens. Maar daarvoor wie het gewoon vasthouden, Ajax, Feyenoord, PSV. En de meeste van Ajax. Dus je denkt dat Reiziger een vakker had? Ah, nee, natuurlijk niet. Nou ja, ter verduidelijking. Ja. Dat komt, Maar die de Graaf had het dus voor ik wel heel aardig in, mag ik zeggen. ja, maar bij die trajectoire van Noorwegen ging er wel een beetje de fout in. Ja, dat ken hè. Dat kan. Ja. Oké. Goed, dan niet kijk, zou je nog Vies net. Sorry? Vies ook net. Nee, nou ja, goed. Ja, hij koerde er net bij. Hij koerde er letterlijk net bij. Nee, hij wat een blokzetter door die verdedigers van Noorwegen. Nog even één man, Lasse Nordas. Dat is die nieuwe lange spits. Ja. Dus ik weet, Jo ben altijd fan van een kapstokspits. Ja. Is Nordas beter als Vente? Oors. Waar zou je jou opstellen? Ik denk dat ik nog eens opstel. Is dit, keek je hiermee akkoord? Is dit politiek? Nee, wacht even. Nou, maar we net de dingen groter meisje dan gebeuren. Nou ja, Nordas is de kent een lange ballen spelen. Hij begint in de dekking steeds beter te worden. Ik vind nog dat er, ja, dan wordt wel voetbaltactisch of zo, maar hij moet eigenlijk leren om net maar zijn kont in die stand, maar hij moet leren met de zijkanters in want dan kan je wat doen. Dus één hand achteruit en de oren en zo staan. Dat kan ik je net voordoen, maar hij gaat vast vol met de konters in en dan en als hij hem dan net hast en die komt die oren ervoor, best kwijt. Als het wat iepen draait, kan direct naar draaien. Kan er rechts of links. Ja. Nou ja, maar hij is wel beter worden daarin.
Hij is ik in het kaatsen wat beter worden. Nou ja, en hij moet technisch beter worden. Echt technisch beter worden. Want en die kans die de Gries en NEC, die met zijn linkervoet skeert. Ja, dan bij de eerste aanname al net helemaal correct. Nou ja, dan heeft hem dus van de verkeerde voet en dan kriegt hij hem erin. Ja. Dus dat soort dingen, maar dat is trainbaar. Ja. Hè, Maar goed, je kan net het volle investeren, want hoe zou je wedstrijden is hij weer voort. Ja, dat is zo. Maar goed, zijn houding op het veld en zijn arbeidsethos en hoe het mij doet, dat vind ik heel aardig. Ja. Nog één man, Luc Brouwers. Wat Jervin daar mooi? Ja, die speelt net, hè? Nee, en dus? Nee, en ik denk dat dit middenveld beter is dan mij, Luc. Luc is wel een goed alternatief om wat power erin te krijgen. Maar ik vind dat deze traaien, Linde en Overheem en Meerveld, dat het beter klopt dan mij, Luc. Dus dan mag je Luc verkeepje. Die rent volgens mij uit zijn contract. Ja. Nou, Ja. je neemt nog een hier. Je nou nog een Jij dier. nee nog niet. Ja. Ja, Oh, maar En als- Levi Smans komt ook weer waarom. Ja, komt ik weer waarom. Ja. Dus hij je eigenlijk maar Levi Smans en Meerveld 2 nummers 10. Ja. Is dat nog? 2 nummers 10, Ja. dat is niet te vol, of net? Ja, misschien kan je net wel om op te stellen, samen. Maar ja, ik ga geen. Ja, dat is het probleem van een trainer. Hè? Die shot en die shot trainen en die shot hoe de voorbereiding is en dan neem je een besluit. Brouwers is toch ook net echt een 10, is meer een 8. Nee, is een maar acht. Brouwers, zijn grote probleem Dat is altijd dat er al te heeg is als de bal achter is. Als er een goal maakt, komt de baas altijd van echt achter de bal. Dus als er leert wat rustiger te worden en langer te wachten, dus meer meiden dan in het spel op het middenveld. En dan, hè, als die spits in wat spelen wordt, of dat het de spits erom te maken, hij in de diepte giert, dan is het heel gevaarlijk. Maar als er al is, dan komt het voetbal gewoon te kwaad. Ja. Ik ben fan van Brouwers. Zo, Ja. zo. Even de statement Nee, dit. serieus. Ja. Als er nou iemand is, we zeggen altijd van bij Jereveen, al die van die leven jongens. Als er nou iemand is die een beetje een gifkikker is, dan is het Brouwers. Die heeft je soms gewoon nodig. Kun je al van die ideale schoonzonen opstellen, maar dan wil je de wedstrijd ook net mooi. Nou, Jover. Ja, wat moet ik daar nou op zeggen? Ja, gewoon ja knikken. Ja, gewoon. Ja. Er is geen mens die oorlog gelijk denkt. Nee, zo is het. Jongens, Cambuur, die moet op zoek naar een nieuwe haartrainer. Ja. En er circuleren een heel soort namen. Ik had zelf een beetje het idee dat op de burelen van Cambuur dat het naam al bekend is. Dat idee heb ik, dat weet ik net zeker. Dat kan ik net Onderbuik. bevestigen. Ja, dat denk ik eerlijk zijn. Maar laten we eerst eventjes jaren naar de algemeen directeur Art de Graaf over de nieuwe trainer die er komen moet. Lars zal vooral op zoek gaan naar vernieuwing en naar nieuwe energie. En naar wellicht wat verjonging. Maar dat zijn zomaar wat termen die je in een profiel zo terug kunnen zien. En zeker als je dat combineert met de ondersteuning van Henk, dan moet je gewoon daar een goede situatie gaan creëren. Waarmee we de eredivisie te lijf kunnen gaan. Want er gaat weer veel van ons gevraagd worden. Meestal zeggen, ja, wat nou als een trainer hier aan een pikken verliest, dan scandeert het publiek weer de namen van Henk de Jong. Daar ben je hem dus eens net benauwd voor? Nou nee, en dat ze zijn naam scanderen is alleen maar waardering voor hem. Maar die naam scanderen is ook als hij hier op de tribune gaat zitten. En ook als hij thuis op de bank zit. Dus dat gebeurt sowieso. En ik denk dat Henk dat zelf ook nog gaat aangeven. Het is goed als dat misschien wat gaat luwen als er een nieuwe trainer is. Maar het belangrijkste dat hij aangegeven heeft, ik ga stoppen als hoofdtrainer. Dus wat er ook gebeurt met een hoofdtrainer, ik ga dat niet meer doen. En dat geeft volgens mij ook rust naar een nieuwe hoofdtrainer. En zeker als Henk zegt, joh, ik ga je helpen. En dat is eigenlijk wat hij doet. Ja, dat is inderdaad Art de Graaf. Henk wordt nou eerst assistent. Wordt hij echt een jochterhoorn of wordt hij meer gewoon een uithingboer naar Boetenta? Ik denk dat Henk een hele diverse functie krijgt. Hij wordt net echt een rechterhand, denk ik, van de haartrainer. Hij wil eigenlijk gewoon een extra peer hand. Het Ja. klinkt wat oneerbiedig voor een trainer met zijn statuur. Maar hij zal ook net elke dag op het trainingsveld staan. Nee. Het zal een paar dagen in de week wezen. Maar als dat gewoon zien als extra onvulling. Hij rint ook net bij de pion. Rint ik, nou, misschien wel. Hij is nergens een grut genoeg voor. Maar dat, en wat Art de Graaf ik zei, het is ook een van de redenen dat ze net zo benauwd binnen voor het scenario. Dat er weer heel gauw om hem roppen wordt. Omdat hij nou echt zelfs onjoen had. Het is clear. Ik ging het met Wan. Daarom zei Roelof ook nee op die stelling natuurlijk. Resoluut wie Roelof. Ja, wie zeer resoluut. Dus ja, daar ben ze in die zin net heel... Mag ik dat nog u lezen? Ja, van Ja, mij lees wel. maar. Nee, het verliezen leert natuurlijk wel dat vaak als een haartrainer een assistenttrainer wordt, dat er wel gevallen binnen waarin je joggen dat net helemaal lekker rint. Waar natuurlijk bij Henk de Jong, ik wil mij maken met Jos Oté en ik wil met Alfons Aarts, dat nou ja, wel een beetje wrong, is dat goed Fries? Wrong? Wringde.
Nou, Wrang. ja, wrang. Vrung. Vrung. Het wordt verrang. Ja. Nou ja, dat. Boven dat weet ik dat nou maar de ziektocht van naar je trainer er ik wat speelt. Er is een parteerwest met Johan Plat. Johan Plat is naar trainer. Wie is Johan Plat, jongens? Ja, Johan Plat wie komt die permanent had vroeger ik van Volendam voetbal onder oren en wie assistent-trainer bij Castellón in de Segunda Division in Spanje, dus het tweede niveau van Spanje. Daar werd die assistent-trainer van Dick Schreuder. Dick Schreuder kreeg het dien. Toen had Johan Plat het van Dick Schreuder oernaam bij Castellón en die is daarna 4 wedstrijden dik weer ontslaan. Daardoor is hij nou kandidaat. Nou opletten, hè, want nou komt het. Nou wordt het ingewikkeld. Nou, En Roelof, maar dat uitlezen, we worden maar ingewikkelder van. Dick Schreuder zit een beetje in het kamp Alfred Schreuder, dat is zijn broer natuurlijk. En daar zit Edwin de Graaf, huidige assistent-trainer bij Cambuur. Dat is een beetje een kliekje, dat Schreuder. Want Edwin de Graaf is ooit ik mooi west als assistent-trainer van Alfred Schreuder. Ja. Dus die kennen elkaar. Maar Johan Plat had Dick Schreuder een beetje... Nou ja, zo wordt suggereerd, een beetje naait. Toch de functie van Dick Schreuder bij Castellón over te nemen. Dus daar zit Vrevel. Dat wrungt. Vrunging. Dat wrang dus, ja. Ja. Dus nou is de vraag, als de jonge Plat, want daar gaan ze dus een peteer mee horen, heb ik begrepen. Als dat serieus wordt, hoe zit het dan bij Kamp Schreuder, oftewel Edwin de Graaf? Dus daarop zeg ik een beetje, dat wrungt misschien naast hem een beetje. Ja, nee, helder. Ja, oké. Nou, Nou, goed. maar we er wel bij zitten dat Lars Lamboy, de technisch manager, maar een heel soort trainers praten. Ja. Het is, Nee, ja, dat hebben we Het is vorige... net dat hij het wordt, Nee, maar samen aan sprust. ja. Maar heel eerlijk, ik hier nog nooit van de beste Johan Plat jet. Nee, dat zijn Nee, nog kijk, die net. voetbalkenners. Ja, misschien wel. Maar oké, ik vreeg je toen de Nestor. Johan Plat, zei jou dat wat? Het voetbal bij Volendam, of niet? Onder oren, ja. Ja, maar voor de rest weet ik het niet. Ja. Nee. Bij PEC Zwolle, ik assistent West van Schreuder. En toen mij ging inderdaad naar Castellón, naar Spanje. En als hij de visie van Schreuder onhinget, ja, dan past dat natuurlijk wel bij Cambuur. Dat is inderdaad Bij zo onvallend spectaculair. voetbal, ja, Dat past zeker. ook in de profiel wat kan we wel En dan schetsen. krijgen we dus harakiri voetbal in Ljouwert. Nou ja. Zelfmoord is dat. Het is wel Ja, spectaculair. dat is zelfmoord. Wel Japanse spectaculair. zelfmoord. Maar goed, er ben meer namen er ben natuurlijk. meer- Ja, we nemen nog even een pinnaam. Want de naam die ik het vaakst jet heb, Dan heeft hij erin verdiepen en dan is, heeft ze een artikel schreven bij u op een website. En dan- Pascal Bosgaard is een Pascal naam die het vaak voorbij Ja. komt. Weten we daar eens Ja, maar weer. is populair bij de supporters natuurlijk. Zeker, Vanwege zijn jerdere periode. Past bij de club. Alleen nog één probleem. Had net de diploma's. Juist. En dus, Dus kinderen een hele stevige streek doorheen. Of inderdaad, KNVB wil nog Wolrus dispensatie aan. Zat ze nou door met Stijn Schaars bij Jong PSV. Het is net zo dat ze dat heel vaak doen. Want Heracles Workenij trainer onstellen zonder papieren. Die kreeg net dispensatie. Dus het is maar de vraag... Mocht Cambuur bij Bosgaard uitkomen... of ze inderdaad ervoor dispensatie krijgen. Maar het is absoluut net de meest voor de hand liggende optie. En ja, waarschijnlijk dus ook gewoon net mogelijk door de regels. oké, en orennamen. Volgende. Jan Siersma Siersma. van AZ. Nou ja, op papier een optie die het heel goed matcht met Cambuur. Want hij had bij de club werken in de jeugdopleiding. Is daarna naar AZ gong. Had er echt onderwijs timmeren. Als eerste team in Nederland de Youth League won. De Champions League voor jeugdteams onder de joggentje. Is een echte Fries. Wen het in de provincie. Kent de club Cambuur. En stiert er ook binnen de club goed op. Had toevallig een aantal Jelien. Ik had wel eens met Henk de Jong koffie dronken. Gewoon om te leren. Om over het vak te praten. Dus die kent ik Henk de Jong. Zo'n geschikte kandidaat wezen. Maar die lijkt nog wel vast bij AZ. En de vraag is natuurlijk, wat voor takonsperspectief had hij in Alkmaar? Want ja, daar willen ze nog wel eens een assistent scoren. Stel dat dat perspectief er is, ja, dan wil hij misschien daar een wachtje. Ja, maar goed, maar hij krijgt links inhellen terug Leroy Echteld. Ja, maar kun je ook zeggen, doet Martens de Rugier hier AZ echt behoefte aan een oortype trainer? Nou ja, Echteld, op basis van de media optredens, is wel echt een oortype als Maarten Martens. Als hij dat qua trainer is, dat kunnen we beter aan een oorvregen hier aan tafel, want die weet dat beter. Maar ja, dat is gewoon nog een reden wezen kunnen voor AZ, dat ze doen voor Echteld keers na en net de Line Martens eigenlijk terugzetten. Ja, nog één naam wil ik nemen. Johnny Jansen is wel eens neemt als assistent eventueel van Henk de Jong. Ja. Johnny Jansen het toen nee zijn, is naar Bali tagien. Is Johnny Jansen ook nog in beeld?
Had net verneerd natuurlijk voor hier Peteren maar Lamboyhoorn. Cambuur Woerm, ik ha in die functie als assistent. Ik denk eigenlijk dat Johnny Jansen nou geen reële optie is. Omdat Cambuur toch, met alle respect voor de leeftijd, maar iets jongers ziek het als Jansen. We gooien er toch nog even hier naar me bij. Nou. Maar je wel waarom ik net? Ja, want hij heeft wel eens zet van Marink Redijk. Marink Redijk. Is die net laat Nou, een keer Dat in is, dat is dus een speler, een trainer die kampioen promoveerd is al in februari met SK Beveren. Beveren, die voorkust. En die is naar de Jupiler Pro League gepromoveerd. Dat deed hij al in februari. Spectaculaire trainer, spectaculaire resultaten, prachtig voetbal, topfitte spelers. Hij is 34 hier. Hij komt uit de Ajax-kwallen. Daar heeft hij trainde West. Hij had ook bij de KNVB zitten. Onder Alp, onder Tol, onder Santje, onder Jongetje. Hij had bij West Bromwich Albion. Maar dan komt net zomaar met deze naam. Waarom komt dan bij deze naam? Ja. Want we weten alle hier in die vrije tijd, er is toch maar een grote Cambuurjas hoor. Ja. Ja, jongens, maar ik ben natuurlijk wel een oplettende medewerker van deze prachtige club. Die Zeker. moet natuurlijk net onderschatten. En toen dacht ik, toen ik het verhaal hier van die Marijn Redink, wat al heel gelijk is, die een groot verhaal van hem in de Voetbal International. Ik denk dat kon wel eens passen in het profiel van Cambuur. Dus meer een wens het dan een... Nee, dat denk ik niet wens, want ik ken die man verder niet. Maar als je, Lars Lamboy het al wel vaker blikkende, hij ziet het ook wel wat door de grens. Benjamin Pauwels, helde die ook uit hij zit een beetje... België, hè? Had daar, En dus soort hij ziet het er ook in de buurt. Dus ik denk dat Marink Redijk misschien wel een optie is. Maar Marink precies, ik heb Redijk. dat presenteer hem. Als ik zijn zaak van Nou, het zonnebroodwonder is bij Voen. Maar Zo dat. is dit een primeur? Kunnen we dit echt Nee, dit is Nee, gewoon... dit is- Gewoon ordinair name droppen. Ja. Gewoon neem dat erop. zij Ja, toch ik een doe nog name even neem erop Dennis van der Ree, hebben we dat neemt. Dennis van der Die is Ree. die toch altijd wel een beetje op het Dennis lijstje, van der toch? Ree, ja. Dat is ook name dropping dit, hè? Rit Ja. nog wel een ier terug in Deventer. nog Dus die wel. zal ze ook keepje matten. Dus dat we Foppe, dan had wel je bevestigen. een naam jet waarvan je denkt van Nou, dit is hij. dat zou hem wel eens wijzen kunnen. Nee, ja, ik denk van die jongen van AZ. Ik denk dat die eigenlijk heel Ja, geschikt Siersma. is. Ken je die een beetje? Ik ga daar wel eens maar praten. Nee, die ken ik net echt. Nee, dus, maar daarvan weet ik, want ik heb wel eens contact met mensen van AZ. En die ben wel heel wies met hem. Ja. Hè? Dus Dus zo'n tikkeltje saai. saai. Ja, een tikkeltje saai. Wordt die Zo, pot of weet ik wel wat vreemd? probleem mee had dat het jong wezen moet. Waarom moet het jong wezen? Dat zit in het beleidsplan van Cambuur. Ja, waarom zet je dat in het beleidsplan? Je moet er gewoon een goede trainer hebben. Ja, zeker. Nou ja, Zeker. en waarom had je dan jong? Riemer zei je mij, wie is toen 60 wie is dat merkelijk beter dan toen 40 wie is. Ja, Ik weet dat Riemer altijd gelijk had. maar in dit geval zeker. Ja, maar het is ook een ervaringsvak. Ja, dat is zo. En wat je met jong bedoelen, van dat er de databroeken kan en dat soort dingen. Ja, dat. Ja, maar dat kan je wel leren. Ja, dat kun je. Ik zou net weten waarom we dat leren kennen. Maar mag ik nog een keer Nog een naam? nog een keer ingrijpen in dit overigens schitterende programma? Ja. Want ik wil toch met Foppe eventjes hebben over Leroy Echtelt. Nou, toch, ja. want Ja. ik zit toch... Er zit ergens mooi. Ik zit ergens bij. Ja. Zeg, we hebben hier Geert Jelle de Vries in de podcast te gast gehad. En die had Leroy Echtelt tot de ankels afhakken. Ik overdreef een beetje. Ja. Maar Geert Jelle de Vries kwam als beginnend prof bij Sportclub Heerenveen. En trof daar op de training Leroy Echtelt. Het eerste wat Echtelt wat is pak en jarmtakken op het stratenhoofd. Dat vond Geert Jelle net leuk. Dat was niet een warm welkom. Ken je dat herinneren? Nou kun je daar nog iets bij voorstellen, want ach, it's a hard world we live in. Ik snap dat. Maar hij zei het echt in hem, dan moet je me even helpen. Hij zei echt, hij weer net eerlijk, toch? Onbetrouwbaar. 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 Dat is het. Wie Leroy Echtelt Hij weer onbetrouwbaar? onbetrouwbaar. En toen zei hij met zijn Geert Jelle, lees even uit. Nee, dat doe hij net. Ik denk, nou is Fabbe hier. Nou stellen we de vraag aan Fabbe. Wat is die beeld nog van Leroy Echtelt? Lastig. Echtelt weer echt maar als het hem hier is, weer prima. Hè, maar hij ik kan er wel verhalen over vertellen. Ja, heel graag. Maar als er op het veld stond, dus in een wedstrijd, dan liet hij nooit in de steek. En hij werkte speakerhut en ik vind het champion lastig. Ja, Ik absoluut. kan me nog uitrennen, hij speelde in het begin toen ik er weer Jos Boeten. En dat wie er net, maar hij was wel heel goed aan de bal. Ja. En van Hanegem zette Peter Bos op Leroy, want die vond Leroy 4 weer de beste van Heerenveen. Dus dat zei ik wat. Het verstaan van voetbal. Ja. Het echt verstaan van voetbal. Ja. Maar hij is... Ja, het is wel een beetje een Amsterdammer. Ja, dat is het. En hij dus
als er onbetrouwbaar is, dat vond ik nooit. Maar het wie wel dat je moet, maar er wel om denken. Een mannetje. Ja, een echt mannetje. Ach ja, ken je kwamen ze met een busje uit de Afsluitdijk. Ja. En als dan vroeger naar het stadion daar ging, dan gingen ze ietsje uit de rouw. En het dik erheen, dat werd nou die grote gebouwen al hier staan. Daar is een afslag. Nou, werd vroeger de rijlessen, de rijexamen starten. Het CBR, ja. En de jongens die rieden naar die en dan jellen wij wisselen ze en het laatste stukje liet Leroy in een busje, maar je trekt even jouw jongens erin. Jan de Visser, Tom Sier, dat soort jongens, Juist, ja, Jan de Visser, Tom Sier, Keur, nee, Alex Oosterveer. Alex, ja. Nou, en toen op een moment komt die Oosterveer en die jongens, die komen met rare kop het kleedlokaal in en die weer op raden van tijd of net op tijd, dus ik stond daar en die Oosterveer, en die koort kijken. En even later, een minuut of 10 later, dan komt Leroy. Echt helemaal woest. Maar wij weer lulk op die jongens. En wat weer er nog gebeurt, hij kwam onrieden, reed de hut, reed er om een auto, die stond te wachten van een auto die links ging naar die rijtoestand. En daar reed er omheen en dan botste erop, hè, maar die haast hij. Nou ja, dus heb je hartstikke onverantwoord. En toen moest het regelen worden, dus dat wou ik wel regelen, dat was het probleem net. Maar die jongens die dachten, maar trainen, dus die gingen trainen en hij bleef in eentje achter. Dus heb je er lulk op die jongens, want hier hem in de steek lieten. Dan ga ik even een schotje met hem zitten. Maar ik kom wel goed met hem hoor. Oké. Tom, ik heb iets te denken over een verhaal wat ik laatst van je jette, hoe moeilijke jongens splitsen. Ik weet niet of hij moeilijk weer. Hoe Nicky Hofs bij Jong Oranje. Ah ja, een geweldige kerel. Ja. Maar dan hier een verhaal hoe dat hij een keer net. Hij wil net bij een bespreking wezen. Ja, nee, hij boer wel, Ja. maar hij wil die hebben net. Nee, waarom boer hij net? Ja, dan mag ik dat nog vertellen. Oh, dan wil je dat even vertellen. Ja, dat wil ik wel vertellen. Dat is toch een leuk verhaal. Ja, het is een leuk verhaal. Ja. Ja, nou oké. Je beledigt je me net maar. Dus een programma met Jong Oranje, maars trainen, middags trainen en jongens bij elkaar zitten en praten over voetbal af. En ik een serie achter me kwam, Joop Albeda en Blachier en Ron Zwerver, die kwam om zijn beurten vertellen waarom had ze Olympisch kampioen werden meer. Wat ze er al hier bij het Pancros-model, dus die man had er een ongelooflijk hoop voor oer om dat te bereiken. Ja. Dus eigenlijk moet je aan een verstand peuterje dat je er echt wat voor oer maar dan wil je echt wat bereiken. Dus die vertelden hun verhaal, wie fantastisch. En toen kwam Nicky Hofs, 2 keer bij me. En toen zei hij van, trainer, ik vind het wel mooi, maar... Ik zei, wat Nicky, wat maar? Ja, het past mij eigenlijk niet. Het past jou eigenlijk niet. Wat is er aan de hand dan? Hij zei, ik kijk al zo lang het er is, om 8 uur... naar, en ik wist bij God net waar te gaan. Goede tijden, slechte tijden. Toen werd ik even heel slim. Ja. Dus toen, maar intuïtief, ik zei, oké, Hofs. En, want ik vind wel, er weer een andere wereld bij hun ontstaan, want ik weer volle strenger en volle directer van wat ik woe en zo. Nou ja, en dus ik zei, oké, prima. Vanavond is nog 8 uur, maar morgen is het 8:30. Kan jij mooi kijken, maar vertel jij vanavond even aan die jongens waarom het morgen 8:30 is. Ja. Hij ging staan er in de kop en dat was hilarisch. Hij had het dien. Kom ik een periode later wedstrijd bij het symposium bij de NRC-NSF. Nicky Hofs, hey trainer, hey Nicky. Hij zei, weet je nou, ik hou maar op, ik vergeet het nooit weer. Echt fantastisch. Machtig, jongens. Nou ja, nou we toch een beetje in het verliezen zitten, jongens, en Wermek net. Hè. Anekdotisch. Wij hebben, een beetje anekdotisch. We hebben natuurlijk het sprookje van Ferry's Fairy Tale. Oh ja. Ja, het heb je wel vaker, jongen? Ik had ook een keer had ik het jet en had ik Ferry een complimentje gestuurd van dat ik vond dat het hartstikke een goed idee. Nou, misschien kun je hem nou een mooi werkcomplimentje sturen. Want staat er maar in, jongens. Ferry's Fairy Tale. Er was eens een jongen uit de polder, waar de wind vrij spel heeft en waar nuchterheid geen karaktertrek is, maar een levensstijl. In zijn dorp zette hij zijn eerste stapjes op een voetbalveld, onwetend dat hij ooit zou uitgroeien tot een boegbeeld van onze club. Toen hij halverwege het seizoen 93-94 in de winterse kou arriveerde, zochten we iemand die stabiliteit kon brengen, iemand die rust uitstraalde, iemand die ons elftal niet alleen kon versterken, maar kon leiden. Hij stond in de bekerfinale van 1997, won een jaar later de kleine bekerfinale, scoorde Europees een schitterende treffer tegen Vortex Varadin. En nog bijzonderder,
Hij was onderdeel van het elftal dat in 2000 het onmogelijke mogelijk maakte. Tweede van Nederland. Champions League. De hoogste Europese berg die we ooit beklommen hebben. Na zijn voetbalcarrière kwam hij terug in een pak. Als bouwer in plaats van verdediger. En tot op de dag van vandaag bouwt hij aan een nieuw sprookje met Sportclub Heerenveen. Wie deze onverwoestbare aanvoerder is, dat mag jij raden. Nou, net heel erg ingewikkeld, denk ik. Hè? De vorige keer bleef het heel lang stil. Toen bedoelden we Teun Kist, die in de man nog nooit van jet. Ho, Maar ho, goed. ho, ho. Nee, 4 antwoorden, joh, ik een goede antwoord. Ja, omdat nou, ik kan steeds bij Maarten de Jong. Maar dat jouwt al hier niks. Nou jongens, Ik weet het. Johan Hansma. Johan Hansma. Oh, ja, nee. zeker. Johan Hansma. Ik Champions League, hè, natuurlijk. Ja. De onvierder. Die goaltje Rots van in de Varsdien. branding. Die goaltje van dat ik heb me nog saffer geest. Ik weet nog dat wie beetje op het randje dat ik wel eens maar ook maar wedstrijden en ik wel Europese wedstrijden. Dus ik me voert Brutselen koek net maar naar die wedstrijd. Van Varsdien. Wie de tweede Europese wedstrijd ooit denk ik voor Heerenveen uit. Eerst Amica Bronchi. Met de draaien En toen, maar dat Ja, wij vreselijk zo'n field. pak Vreselijk wetten field. op het ja net normaal. Maar toen dat we dus achtste finales Europa Cup 2. Als Heerenveen die woen hier in de kwartfinales zien. Hier zijn 2 wedstrijden woen van Mickey Bronchi en Varsdien. Maar toch kwartfinale Europa Cup zit lekker. En die ze winnen eigenlijk volle better. Dat vat ik er helemaal geen reet van. Maar ja, verlenging toen nog. Ja. Och. Ja, dat kan Trauma. enorm met uitslagen. Want toen winnen we er en toen maakte Jan de Visser een goal. Ja. Toen winnen we er weer. En toen kwam die laatst nog een goal van hun ook. Ik weet het meer. Wie dat afstandsschot weer van Jan de Visser, Ja. denk ik. Ja. Ja. Nou ja, Wie net voordat van we Johan, aan zijn helemaal in de analyse gaan hoe Varsdienstje in Heerenveen. Nou, Even een best paar leuk. sjoggersvragen. Er binnen een aantal sjoggersvragen binnenkwamen. En dit is een vraag van Albert. En Albert zei het, nood de betere spelers uit de heegste divisie van Scandinavië vaak net meer te betalen binnen. Wat zou dan het beste loonwijze van Heerenveen om spelers op te hellen? Dat is nog eens een keer een inhoudelijke vraag. Ja, dat is een goede vraag. De besten, echt de besten, die hadden die vroeger ik al net, denk ik. Dus betekent dat je krijgt daaronder, hè, dat had Cambuur niet in, met Sjöstrand. Sjeustrand. Of eigenlijk zou het antwoord zijn. Geurstrand. Geurstrand. Ja, en die horen die nou, die invoel, die nou die 2 goals maken. Van. Dus je moet wel een heel goed netwerk hebben. En als je er krijgt onder zit, dan kan je ze nou wel pakken, denk ik. Ja. Wij hebben ook wel een hele goede periode uit Servië en Bosnië gehad, hè, Servië. Samacic, Ja. maar die wie dus al in Nederland. Djuricic, ja. Oké. Ja, ik denk dat je heel goed cham had in de tweede divisies, of in de jeugdopleiding van de grote clubs. En dan Duitsland is interessant, denk ik. En België had ik goede jeugdspelers. Nou ja. Ja, Bouwhoef komt ook uit België. wel, ja. bij Anderlecht. En nu na je trainer had natuurlijk ook connecties in België. Robin, hè, want die had Ja. bij Brugge geweest, die weet precies wat er rent. Dus, ja, maar je moet net ziek aan de top, van de top kan je vieren. Ik ben van de weekend in Nederland, Noorwegen geweest. Dan heb ik al die mannen even opzocht van de Noorden. Ja, dat week net een misselijk elftal. Ja, wie Haaland er nog bij, wie nog internet bij. Eudegaard, wie er ook net bij. Ja, en Eudegaard had heel vroeger ook bij Heerenveen geweest. Zeker. Ja, nou ja, dus dat kan je vieren. Hè? Maar dat je daar krijgt onder zitten, de jonge teams. Maar het was wel je dat je contact had. Zeker. Een vraag van Frank. En Frank die stelt de volgende vraag. Henk de Jong is oud-assistent van Foppen. Dat wie in het seizoen 2000-2001. Maar Soenjo zelf, en mij Jo bedoelt hij dus Jo. Soenjo zelfs echt wel trainer wezen willen, maar Henk de Jong als assistent. Jij wil het zoek behoren, maar nou net meer. Nee. Goeie vraag, Frank. Ja. Nee, maar hij bedoelt natuurlijk van het boekbeeld Henk de Jong, Nice als assistent. In het algemeen dan, net specifiek voor jou. Maar Ja, maar dus we krijgen hoe je ermee omgaat. Dat is toch geen enkel probleem. Ik had van de week ook ergens verteld. Ik ben bij de vrouwen van Oranje, en ben ik assistent van Serena Wiegman. Ik heb 40 jaar ervaring en Serena die heeft wel wat ervaring, maar amper ervaring als coach. En toen vregen ze me om en ik wie dus de coach van Arjen van der Laan. En die waren er in december uitgestuurd. En toen moesten ze net mee verder. Toen werd er Sarina, die was toen al assistent bij hem. En ik wie de coach. Dus ik ging bij mij zeggen, je commentaar. En ik ging eigenlijk wel, vond ik zelf wel heel netjes.
En toen belde Sarina van, maar ik wil nog een keer met die praten. Nou, en ik wil wel graag dat je mee blijft doen. En dat je alles meedoet. Dus 14 dagen, dan 14 dagen. Dus weer echt een intensieve job. Ik zei, dan mag ik eerst naar de baas om het toe te lezen. Nou, de baas die vond het goed. Nou, en toen... Zijn vrouw had er het over, dus je stapt het al in. En maar toen moest er een naam van komen. Dus zei adviseur of zo wil ik niet. Ik zei, zeg maar gewoon assistent. En toen ben ik een keer bij die vrouw de voorstelling gegaan. Ik zei, nou, ik heb je mee uitlezen wie ik ben, wat ik doe, maar dat wisten ze wel. Ik zei, nou, ik ben 40 jaar de baas geweest en nu ben ik assistent. En ik sta soms met de randen van het veld en dan denk ik van, ja, dit kan ik volle beter. Dus ik kijk, maar eerlijk wijzen. Maar ik zei, maar ik weet mijn plak. Dus mijn plak is dat ik mij net... Dus als Sarina mij wat vraagt, dan help ik. Als Sarina zegt, waar staat even aan, dan doe ik dat. En soms heb ik zelf wel een idee, maar dan ga ik eerst naar Sarina. Om Sarina te zeggen van, ik zou dat en dat en dat wil aanwollen. Dus de spelregels wien van tevoren heel duidelijk. En wie nou praat, ik er net een wut en boeten touwen zitten zoeken. Dus het weer hartstikke veilig voor haar en ik voor mij. Nou, en eigenlijk, na je wat wennen, roemt als een trein. Ja. En ik zie het op de tribune bij wedstrijden. En ga ik 4 minuten voor het einde, voor de pauze naar beneden. En hier ben ik operaat. Dan kwamen ze in de gang bij Milans. Wat heb je gezien? Ja, want ik zei volle meer. Net omdat ik beter ben. Maar als boven is het volle meer. Dus ik kon me voorstellen kennen dat Henk de Jong op de tribune zit. En dan dat er een lijntje had naar onder. En dat er dan zo nog even bij springt. Ja, maar is het voor een loon als bondscoach of assistent bondscoach net oors als nou voor een boegbeeld bij een club? Ja, dat is alles. Dat is elke week. En daar zit de pers ik volle meer bovenop. Dat is zo. Ja, en het publiek begint te razen. Ja, is We moeten wel even goed zien, want we zijn vrij gauw geneigd om Henk die boegbeeldfunctie dat te schreeuwen op basis van het verliezen. Dat wie met Charles Zulte. Dat wie een volstrekt andere situatie. Henk wie ziek, Charles Zulte komt, het minder eerste wedstrijd, ik heb me goed herinnerd, zijn mede-degradatiekandidaat Volendam verliezen. Dus ja, toen werd eigenlijk de toon al gezet. En toen kwam het moment dat Henk zei, jongens, ik ben beter. Ik ben beter, ik mag weer werken. Ja, toen werd het Charles Zulte kansloos. Totaal andere situatie. Nee, totaal andere situatie, dus het hoeft ook helemaal net Totaal verkeerd te gaan. situatie. Alleen dat er natuurlijk wel één element weet je rekening mee houden. En ik denk dat ik daar net verkeerd maar zit. Dat op het moment dat straks Pieter Vries de trainer is en Pieter Vries had 3 keer achter elkaar flan en het publiek trekt het naar meer. Ja. Wat doet het publiek dan? Nee, nou, als je Wat jongen die dan komt in het scenario wat Foppen nou beschreeuwt. Ja. Henk de Jong, jou nou heel duidelijk gewoon. Ik niet meer, jongens. Nee. Niet doen. Ik Nee, was maar- heel meer. duidelijk. Nee, En maar zoals Daar Arte begint het Gravik wel. zei, Daar als Henk begint de het wel Jong mee. thuis op de bank zit, dan jongen ze nog warm. Ja, Zit dat- hij op de tribune, jongen ze warm. Zit hij in de dugout, Ja. jongen En ze dan warm. was het, Ja, en hij dat krijgt zit ik wat in, toch ja. een orenrol. Hij wordt net die assistent die er bovenop zit. Dat doet hij net meer. Dat wordt Hij anders. had ik zo bij u zo'n tafel van hij vindt de scouting heel erg leuk. Nou, scouting. Of de Prima. laatste gesprekken. Kenny maar En hij doet nog fjouwerier. Ja, Kenny maar Ruben. Hij is een meester in het oorhellen van spelers die denken van, nou, als ik wel net een Cambuur gesprek met Henk, dan heeft de kans dat de balans de goede Als ze een is. vreetje om in het pak te springen van Camigo, zou die denk dan Dan wel. doet hij dek. Denk ik wel, Maar ja. ik denk Ja. dat de situatie wezenlijk oors is en dan krijg je wat Foppersheid. De mast goed communiceren. Daar ben ze nou mee bezig. Hij doet het net, clear. Goed zo. Nog een vraag van Jelle Verstegen uit Rotterdam. Ik in Rotterdam, harkjes en blikken Ja, naar de ja, podcast. ja, Hij zei het, ik heb het wel vertaald in het Fries. Als Lasse Nordas voortgaat, dan moet er natuurlijk een goede concurrent voor een fan te komen. Denk je hem dat Devin Haan van Willem II helder is? En volle belangrijker, is Devin Haan goed genoeg? Kijk net. Ik vind hem interessant. We hebben een spits bij Willem II, Art Feyenoord, Roda JC, toch? Ja, Roda. De Graafschap, sorry. Ja. Nee, de Graafschap is hier. Hij is En- van de Graafschap naar Feyenoord. Savi, Toen ja, had sorry. Feyenoord hem Ja. eerst aan Dordrecht verhierd. En nu het Willem II. Willem Ja. II- Ik vind hem interessant. Hij speelt het er net altijd op in Jorgen, want hij speelt dikwijls op Tien, want er zit verheid in de spits. Ik vind hem heel erg interessant. Volgens mij vind je ook nog een orenspits uit de KKD wel interessant. Die van Emmen. Ja. Postema. Oh ja, Postuma. Ja, Postuma. Zien? Postuma. Postema. Ja. Postuma, ja. Hij Ja. roste er wel wat in, hè? Ja, maar hij zat toek in hoe het er vrij rint. En kijkt even het stapje naar achter. En dan Romano. stier die Tjenoer Jonker. Dus die Nog maar die- fjouwer die- een point hier trouwens. Sjout van Best- hier. Ja, en bovendien- Grace. Wat? Hij had het alleen bij Grace volgens mij. Ja, hij had alleen bij Grace. Want Grace lid nooit meer wat van hem jaren. Hier had hij zijn, wat op Dikke Lucie zei ik aan één keer een man een app gestuurd. Maar goed, misschien zit er wat wrevel, want hij is eigendom nog van Grace. Zit wel wat wrang. Ja. Vreuwing. Vreuwing. Vreuw. Wrong. Vreuging. Wrong. Ja. Ja. Maar Johan, wat is ze? Ja. Nee, maar dat wil ik even doorhebben. Oh. Dat Ali net lekker zit bij Grains. Dus wat mij gebeurt er dat- straks met hem?
Gas van jou fot en fot. Ja. Ik wie trouwens les even op wat met Pieter Kooi, die wel grappig. En Harry van der Zee, directielid bij Cambuur, Zeker. die is opereerd, ons zien knibbel, Ja. het een nieuwe knibbel kregen. En bij Cambuur vinden ze het leuk om elkaar wat te plegen. Dus wat het Pieter Kooi die is naar het revalidatiecentrum van Drachten te rijden, het er een scootmobiel kocht. Het hem op een karre zet, is de Frensje te rijden en die is erin zitten gaan, is naar Harry van der Zee het ombellen. Hier is een nieuwe scootmobiel van die. Dus als je hem nou in een blauw-gele scootmobiel in een chick komt in Frensje, dan is het naar alle gedachten Harry van der Zee. En joh, een naaimachine in de tuin? Of wie dat? Nee, Anthony Lulling. Ja, of wie stier die bij een Lulling in de tuin? Ja, is die bij Lulling in de dan tuin. ik, Ja, en bij mij, toen moesten we zien Grace. En er stond een hele oude leunstoel in de tuin. Maar een bosje geranium ervoor. Dat is wel heel leuk, ja. Ja, dat is sowieso wel leuk. Hè? Die haat het naai tussen Grains en Jereveen. Ja. Sommige ludieke acties. Ja, dat weer een peluriek. Ja. Zie je een kapsalon van Abgar Barsom. Ja. Toen bij de McDonald's hebben ze Ja. daar een kapsalon, hebben ze daar tel zet. Maar goed. Jereveen zit maar nog 6 wedstrijden te gaan op het 8e plak. Lieke volle punten als de nummer Zoon. FC Utrecht. 1 punt minder als de nummer 6, AZ. Ja, wat is er nog mogelijk? Maar nog 6 wedstrijden te gaan van Jereveen. In wat voor opzicht mogelijk? We gaan Europa in. Op een ranglist. Ja, gaan we Europa in? Dat weet ik net. Ik net. Nee. Ja, joh, zit hier Nou ja, op tafel. maar ze hebben wel een redelijk programma, denk ik. Dus het is mogelijk, ja. Niks- Europa is mogelijk. Ja. Ja. Doet dat de kop? Dat wordt ik aan de kop. Ja. Foppe de Haan, dubbele punt, aanhalingstekens openen. Europa is mogelijk. Ja, Dat is vrij braaf maar op. ja, Daar eigenlijk wil ik alles gekeken is net mogelijk, hè? Alles is mogelijk. Nee, ik heb een pikante uitspraak hebben nodig. Had je maar willen, dan wat we willen, ja. Ja, maar goed, Jereveen, als je joggen naar het programma. Nou, komend weekend thuis in Heracles. Ja. Ja, nog Fortuna thuis. Ja. Ajax nog thuis. Uit naar Volendam. NAC en AZ. Maar AZ is dan weer een week later is de bekerfinale. Ja. Hij is al leren baaien. Hier ding moet je net onderschatten en dat is die degradatiestrijd. Ja, Je dat zullen is dan de weer- gekste uitslagen voorbij komen Klote wedstrijd. van Katten in het nauw. Ja, Dus ja. inderdaad Volendam, nou ja, Fortuna zal wel veilig Ja, wezen. dat is wel- Maar Heracles, NAC, NAC is de ene laatste. echt vervelende NAC is de ene laatste en Ajax is de laatste. Nak is uit. Ja. Oh ja. Maar Maar, dat weet ik, ja, maar dan mag je hopen dat NAC is de ene laatste en Ajax is de laatste thuis. Veerveen mag hopen dat NAC misschien dan al veilig is of net. Ja, dat net denk ik. Dat zou wel lekker zijn, Veerveen. Dat denk ik net. Ja. Ja, Maar ja, maar dat ging natuurlijk al van die oorwedstrijd. Nou, stel dat NAC, die verliest nog een keer, dan ben ze gewoon voort. Hè? Ja. Dus dan is het alweer heel oors. Ja. Maar als ze er nog geen aan hangen, Ja. ja, dan is dat een hele pittige wedstrijd. Ja. Ja. Maar goed, en dan die laatste wedstrijd thuis in Ajax. Dat is geweldig. Is dat fantastisch? Ja. Ja, Ferry had zijn van de eindige boven Ajax. Ja, nou ja, en we hebben- dat kan in de laatste wedstrijd beslist worden. Ja, en is dat realistisch? Ik denk het wel. ik Ja, zeg, tuurlijk is het Zo'n realistisch. punten nou toch? Even Ja. zien nog. Men kijkt voor de Ajax. Ajax is wel een redelijk zwaar programma volgens mij. Zo'n punt verschil, hè? Ja, oké, maar Ajax, jongens. Wij binnen... Als het op de laatste wedstrijd ook, als het op de laatste wedstrijd ook komt Jereveen Ajax of Jereveen er boven Ajax zit, dan gaan ze er in. Ja, dan is het Hoppa. de vraag, is het Boppen de trein 0 of minder? Ja, toch. Maar Foppenhaan dubbele punt, Jereveen eindigt Boppen Ajax. Is dat dan? heb ik net zo. Oh, Tom. Nee, Het Ferry de Haas. Ja, weet ik. Ja, maar- precies. Die- Ja, maar Maar goed, vind ja. je hem dit zo'n saaie uitsturing dat je hem nou nog een ziekje minder naar koppen of zo? Wat, Nee, dat is ik ook niet. Maar goed, Roelof verkondigt hier al een aantal weken dat Jereveen Europa ingeeft. En dan kom je dus... toch, Roelof? Ja, Ja. een beetje. Dit als Joris van Overheem een beetje opportunistisch. Oh, is dat opportunistisch? Ja, een beetje Maar die erg. indruk hier wij net. Beetje Nee. erg. Maar dan kom Je je mag dus... er nou nog even wat zissen. Maar wat is de allermooiste Europese wedstrijd dat jou bijwien? De allermooiste. De allermooiste die jou Als mij trainer? bele- Als als trainer? trainer van Jereveen. Kun je even nadenken? Ik zeg Heerenveen, Levski, Sofia. Ja, die vind ik echt heel mooi. Dat is meer van. Maar Maar goed, dat die Geert-Jan Wie Verbeek. Jonas als Met trainer. Jan, ja. Ja, die Ja. Geert-Jan Verbeek. Ja, de mooiste van mij weer tussen en de Olympiakos. Die wonnen met 1-0. Ja. Dat Champions League. Ja, Daniel Champions Jensen. League. Dat weer een hele mooie. Ik heb de wedstrijd spelen in Bordeaux. Dat weer iets van een Saffelse finale van zo'n... Inter Toto. Inter Toto. Finale. Dat weer een hele mooie. Die verleden we uiteindelijk wel. Maar dat is wel Lise een- Razou. Zien Ja, daar. ja. En Zinedine Zidane. Ja, Zidane en Witsche. Giroud. Witsche en Giroud, hè? Ja, maar dat weer wel een hele mooie, vond ik. Ja. Ja. Nou, en Do, Nee, die Geert? heb ik mist. Want Die heeft ook mist. Dat wie op het dag van de PC. Dus, Ja, dat klopt. Maar de mooiste, want ik vond Levski Sofia echt heel mooi. Ja, En Steo, maar goed, dat wie met Gert-Jan. Steo Boekarest heb ik ook nog bij West. Uit. Ja, Uit, dat die ik met Gert-Jan. ik zit Die in de niet wedstrijd toe, van toch? Gert. Nee, Allemaal wonnen ze. Allemaal Brugging. Thomas Prager, volgens mij. kiest scoorde. wel wat yield mij, denk ik. Brugging?
Is toch wat geld mij, denk ik, om de verbinding en zo om te lezen en dat soort dingen. Want Dat voelt wel mooi, maar het was echt een heel bijzonder stadion. Jongen, wij eerst al de ritten naar daar. Wij kwamen achter de bus aan, van de spielersbus. Wij hier een taxibusje, maar al je politiebegeleiding. En dan zien al je mensen aan de kant van de dik en die spuiten werkelijk het hele busje onder, alles wat onderspuit. En dan hingen ze op die tribune, een soort van, een ere. Ja, een hokmak voor de houten methode en de pomeranten. Maar dan zegt, als je aan de verkeerde kant zegt, dan zie je dat die kele moren te zien. Dan koest helemaal niks in. Dan koest je hele cornervlagen koest helemaal niet zien. En meestal waren gewoon betellen of van stritten afhellen om dat stadion een beetje vol te krijgen. Ja. En Heerenveen woont doet mij 1-0, weet ik nog. Ja, ik ben altijd die naam van die club. Maar werd Pranjic spelen, het Heerenveen? Dynamo Zagreb, ja. Dynamo Zagreb. Oh. Inderdaad, dank u wel. Geweldige wedstrijd. De week als supporter bij. Zo prachtig. Wie Gert-Jan Verbeek. Klaas-Jan Huntelaar, Ja. de penalty van Klaas-Jan Huntelaar in de slotminuten. En toen winnen ze 2-2 en toen winnen ze terug. Ja. Volgende wedstrijd weer wereldberoemd. De wedstrijd van de boot. Ja, Newcastle. Die kwam erachter. Ja, vreselijk. Maar, De bootreis naar Newcastle, dat Ja, die de hel. verschrikkelijk. Ja. en ik zie het. Nou, het waren van echt, Ja, het waren de Sahut, op een keer alles heen werd, hele lopend buffet, alles voel om. En ik zeg, de boeten lagen we nog in de haven. Ja. Toen moest het hele feest nog beginnen. Ja. De wie werkelijk geen wasbak, werd geen pis of geen kots in ziet. Echt, man zien zat te pissen, dus het is echt het wie verschrikkelijk. Ja. Maar denk je hier dus de wedstrijd in Dynamo Zagreb aan vooral. Oh, En dat eindigde in 2-2. En Klaas-Jan Huntelaar die moest penalty nemen. Ja. En ik ken er nooit zoveel oorstekken. Net normaal. Van die fanatieke jongen. Dat reinde oorstekken in dat sectiemetergebied. En die Huntelaar die interesseert het helemaal niet in reet. Die veegde me binnen, zei klaar door. Pranjic scoorde toen in Heerenveen. En die en hun daar speelde Pranjic. De Bad Blue Boys van Dynamo Zagreb. 3 mei, hè, dan is de huldiging van Cambuur. Trouwens, ben je er bij Geert? Nee, ik zit in Spanje. Dat is in Spanje. Ja. dat is iets zo mooi presenteren. Ja, hier daar toch vregen. Sterker nog, jongens, ik ben vregen om dat te presenteren. Wat is een uitermate eervol verzoek vond. Ja, Maar je zit er maar te trainen man bij die club en ze vregen die nou of de crème de la crème. maar sterker nog, hij heeft gewoon bedankt. Ik zeg altijd, jongens, je moet je toch op een bepaalde manier weer het onderskeren. En weet je wat zo mooi is? Dan gaan ze mij vregen. Ja? En dan kan is toch het maar nee wel. zijn. Oh. Kan toch maar nee zijn. Nee, maar jongens, ja, sorry, dan hier een weekend vakantie al even die mat, dat ging me te bot. Dat voel ik het thuis van, dan mag ik even bij de baas, dan moest ik ook even naar de baas kijken swappen. Ja. En die zei nog van, ja, als dat nog heel erg leuk vindt, en toen zei ik, nee. Ik zou zeggen, die baas die is gewillig als wat. ja, Want dat vorig is- jaar wouden je hem de vakantie uitstellen vanwege de play-offs en Ja. weet ik het al. Ja. Maar als ik kiezen moest, de PC of de huldiging van je Cambuur presenteren? Nee, PC. Ja, maar De PC. leer. Dat toch nog wel. Jongens, we staan er gewoon naar de eind van deze podcast. Wat denk je nou? Want je zit de joen aan op de bank. Ongeveer Jelven Jocheren, klokslag Jelven Jocheren is het hast voorbij. En dan show je naar links naar Geken. Is ze dan tevreden? Maar wat je al hier Is de zei, baas hè? tevreden? Is de baas tevreden? Ongetwijfeld. Ongetwijfeld. Geen twijfel. Nee. Geen enkele twijfel. Nou jongens, conclusie eigenlijk is dat het heel erg goed gaat met Heerenveen. Is dat eigenlijk de eindconclusie? Ja. En we geven maar een soort plezier en een soort willen naar het stadion. Ja. En ik Casino mooi aan het einde van het seizoen. wat Foppe zei, dat de sfeer binnen de club ook weer goed is. Want daarin vernam je ook echt wel een verschil. Ja, dat is een groot verschil. Echt een heel groot verschil. Ja, De iepenheid en de vriendelijkheid en de aandacht van mensen is veel beter. Hè, waar Robert Veensterhoorn en Kees Rozemond en net alleen nog wel op die meesten mee kon horen meesten en de cultuur en de sfeer en die is gewoon dat merk Foppe. Wij merken dat denk ik. Ik denk dat Arjen dat ik merkt. Dat is maar meesting praast. Of het nou gaat om de receptionisten of om de commerciële afdeling. Het is wat fijner. Het is wat Maar ik vond de plezierder, receptionist altijd leuk. Ja, daar had ze wel een punt trouwens. Die wel ook. Ja, die wil altijd prima. Ja, die, Nee, maar Het is als meer maar die op het- praast en die vregens van hoe is is het het nou hier? en Ja. vielen je hem lekker en dat had wel Oorswest en dat is nou goed. Goed zo. Nou jongens, dan ben we nog één ding, maar we dan nog dwan. Dat zijn de overdenkingen. Ja. En je mag er kiezen. En we komen er net op waarom. Oei, oei, oei. De eerste is er van Andor. Wat is er jij bij Cambuur? Een nieuwe directeur of een nieuwe trainer? Dat is een moeilijke. Ja, Dat is een moeilijke. nou, Pak de glazen bol erbij. ik denk de
Wat een... Pest is, die mag je net op Ah, weet je wat leuk is? Ja. Je wilt er nooit weer op praten. Nee. Ik bedoel... We komen er zelf ook nooit Nee, meer we op. komen er zelf ook We komen nooit er meer net op. Dus, Nieuwe trainer. Ja. nieuwe Ja trainer. hoor. En in de Lekker, studio man. is er weer Is het weer- Ja, zeker. Geert, Ja, jongen. draai je mooi naar de huldiging van Cambuur of draai je mooi op het stroom van Spanje? Ja, wat dacht je? Het dat is- laatste. dat is nog wel. Maar ik Ja. ben net, ja, oké. Nou, doe maar strand. Doe Ja, toch? Dat is dan heel Ja. goed. Wie hem de binnenland weer in. Ja. Foppen, zelf scoren na een indrukwekkende solo of op het allerlaatste moment afspelen en intikken lit er toch een oor? De eerste. De eerste, hè? Ja. Beetje à la Ringo Meerveld. Ja. Ja, oké. Oké. En de laatste is dan van Roelof. Andries Noppert of Ben Klaverboer. Op dit moment klaar voor. Nou, dat komt mooi uit, want waar zit je in Nijwieken? Tadadadada. De keeper van Jong Oranje. Ja, Hoe is het mansje. mogelijk? Ja, een mooi mansje. Maar dat weet ik wel. Goed zo. Jongens, mijn manje, dan ben we de wet. Dan is het Peerske manje. Dan ben je er gewoon dus. Dan ben we er gewoon. Ja, heb je nog speciaal ontbijt op Peerske manje, Jim? Nee. Beide dagen voor. De tijd ervoor. Peerske snijn. Ja. Ja, en wat zit er al hier op tafel dan? Ja, jongen, dat was mijn vrije. Maar de hele familie komt. Oh, de hele familie? Die hebben een eind het voetballen. Dus dat gaan we goed regelen. Gezellig, man. Ja, Gezellig. Ik vond het echt hartstikke leuk dat jij er wie een Nijwieken ben we er dus weer op de Peerske manje, mij de podcast. En dan dus mij de doelman van SC Heerenveen, Bernd Klaverboer. Graag ont dan. Dag.